Goedemorgen. Mooi om hier ook weer wat mensen te zien. Al vind ik dat zelf wel een soort van spannend, dat je denkt, ja, besmettingen lopen toe en komen toch weer samen, maar het is toch heerlijk om elkaar wel weer zo te kunnen ontmoeten. En fijn dat je ook kijkt thuis of in de trein of op je werk of waar dan ook. Mooi om zo met elkaar verbonden te zijn. We zijn volop bezig met het jaarthema. En ik wacht even tot de slide komt. Ja. Het thema discipelschap, jij en je omgeving. En in dat thema zijn we bezig met verschillende blokken. Er komen nog twee hele mooie blokken iets verderop dit jaar. En nu zijn we volop bezig met deze. En twee weken geleden was Marcel begonnen. En die begon met het bekende verhaal van de barmhartige Samaritaan. Dat is een verhaal wat Jezus vertelt naar aanleiding van een vraag van een schriftgeleerde die eigenlijk een soort strikvraag wil stellen. En dan komt het op de vraag, wie is mijn naaste? En vervolgens, nou ja, twee weken of vorige week, had Arjan het over kijken door Jezus' ogen. En de vraag van, ja, als je dan door Jezus' ogen zou kunnen kijken, hoe zou dan jezelf, je eigen leven eruit zien? En hoe ziet dan ook je omgeving eruit? Want dat verandert nogal wat. En vandaag gaan we kijken naar Jezus en zijn naaste. En als we daarnaar gaan kijken, dan is het wel eens interessant om te kijken van ja, waar in welk evangelie vinden we nou vooral veel over Jezus en zijn naaste? Want als je naar Matteüs kijkt, nou ja, een bekend evangelie, dan zie je toch vooral hoe Jezus daarin naar voren komt als de Messias. Dan gaat het eigenlijk over de verhouding van Jezus ten opzichte van het Joodse volk, ten opzichte van de Joodse geschiedenis en ten opzichte van profetieën die er zijn. Als je kijkt naar een ander evangelie, het evangelie van Marcus, wat waarschijnlijk is gedicteerd door Petrus, dan zie je daarin vooral hoe Jezus optrekt met zijn leerlingen. Dat zijn in zekere zin ook zijn naasten, maar dat is niet zijn iets grotere omgeving. En ook daarin ja, zie je niet heel veel over al die andere verhalen. De nadruk ligt vooral op zijn omgang met zijn leerlingen en wat hij hun leert. Het evangelie van Johannes, ook een prachtig evangelie. En daarin zie je toch vooral hoe het gaat over de verhouding van Jezus tot zijn vader. En tot de wereld in brede zin. Wat voor bijzondere missie Jezus had hier op aarde om die hele wereld te redden. Het evangelie waarin we vooral heel veel terug kunnen vinden over hoe Jezus omgaat met zijn naaste, is het evangelie van Lucas. Juist Lucas, die als arts waarschijnlijk zelf heel bewogen was met de samenleving en van dichtbij meemaakte wat het leed wat mensen door moesten maken, wat dat deed in hun levens. Het lijkt me alsof juist Lucas heel erg gefocust was op hoe gaat Jezus nou om met al die personen in dat leven van Jezus hier op aarde. En juist hij lijkt daar een soort oog voor te hebben en lijkt juist die verhalen naar voren te brengen. Dus ik ben in Lucas gaan kijken van, nou, wat komen we dan tegen over Jezus en zijn naaste daar? En dat was eigenlijk een grote teleurstelling. Nou ja, een soort, ik kwam in ieder geval tot twee onthutsende ontdekkingen. En de eerste daarvan is dat Jezus eigenlijk helemaal geen naasten heeft. Denk er maar eens even goed over na, want Jezus is uniek. Jezus is Gods zoon. Er zijn legio teksten die erop wijzen dat Jezus anders is dan wie dan ook. Dat hij heilig is, dat hij bij God hoort, dat hij goddelijk is. En dat hij daarin zo totaal anders is dan iedereen die hij hier op aarde tegenkwam. Dat er niemand is die gelijkwaardig is aan hem. Hij is uiteindelijk de koning der koningen. Hij is de Heer der heren. Hij is degene die zelf ook zegt, mij is gegeven alle macht op aarde. In de hemel en op aarde. Maar niemand staat erin naast hem. Jezus heeft letterlijk gezien geen naaste. Dat is de eerste. Nou, dan gaat de preek. Maar goed, ik dacht, ik geef nog niet op, ik ga nog verder kijken. Want juist in zo'n evangelie van Lucas, misschien komen we daar in ieder geval wel woorden van Jezus tegen over naaste. Over hoe nou ja, wij of hij in ieder geval omgaat met zijn naaste. En als ik daar naar op zoek ga, dan is opnieuw daar een stukje teleurstelling. Marcel zei twee weken geleden al dat er best wel wat teksten in de Bijbel staan over naasten. Gelukkig maar, en dat is mooi. Dan hebben we in ieder geval wat aanknopingspunten voor hoe wij met onze naasten kunnen omgaan.
In het Oude Testament vooral eigenlijk. Want er zijn wel meer dan 100 teksten, maar daarvan zijn er 96 uit het Oude Testament. Die gaan over hoe het volk Israël moest omgaan, mocht omgaan met zijn naasten, met mensen, met vreemdelingen die ze tegenkwamen. En ja, dat was voor hun interessant. De tekst in het Nieuwe Testament, het grootste deel daarvan, dat gaat eigenlijk verwijzend naar het Oude Testament. Dan worden eigenlijk gewoon die teksten uit het Oude Testament aangehaald. Onder andere door Jezus, maar niet eens alleen door Jezus. En dan wordt dat opnieuw uitgelegd. En dan zijn er ook nog een paar teksten over naasten in de brieven verderop. Dat zijn niet zozeer directe woorden van Jezus, maar bijvoorbeeld de woorden van Paulus. Als je kijkt naar de teksten van Jezus zelf, de woorden van Jezus zelf over naasten, dan is dat maar een handjevol. En dan is het maar lastig om te kijken van ja, wat zegt Jezus nou eigenlijk over die naasten? Vond Jezus dan blijkbaar die naasten misschien helemaal niet zo interessant? Want er zijn heel veel teksten over Jezus die spreekt over het koninkrijk. Er zijn heel veel teksten van Jezus die spreekt over zijn vader. Er zijn ook heel veel teksten van Jezus die spreekt hoe we als broers en zussen met elkaar om mogen gaan. Maar er zijn maar weinig teksten van Jezus over de naasten. En het gras was al finaal onder mijn voeten voor mijn voeten weggemaaid. Toen vorige week Arjan sprak over Zacchaeus, waarin dan iets over hoe Jezus omging met een naaste staat. Maar nog meer 2 weken geleden toen Marcel sprak over die paar teksten waarin het dan wel gaat over de naaste. Ik ga daar straks toch weer even op terugkomen. Maar ja, die barmhartige Samaritaan, daar gaat het inderdaad over de naaste. Dus, het wordt een hele korte preek vandaag. Weinig over Jezus als naaste, want hij heeft geen naaste. En ook nauwelijks woorden over naaste vanuit de mond van Jezus. Dus we zijn gauw klaar. En dan gebeurt het onverwachte. Dan zie je toch dat er heel veel staat over Jezus en zijn naaste. En dat begint ermee dat, laat het stukje er maar weer eens even bij pakken. Het gedeelte vanuit Lucas 10. En ik pak niet het hele verhaal van de barmhartige Samaritaan, maar ik pak even de aanleiding en eigenlijk de conclusie. 2 weken geleden, en anders dan kijk ik die nog maar even terug. De preek van Marcel ging het daar heel uitgebreid over. En nu even de aanleiding, want wat gebeurt er hier? Er kwam een wetgeleerde die Jezus op de proef wilde stellen. Hij vroeg, meester, wat moet ik doen om deel te krijgen aan het eeuwige leven? Jezus antwoordde, wat staat er in de wet geschreven? Wat leest u daar? De wetgeleerde antwoordde, heb de Heer uw God lief met heel uw hart en met heel uw ziel. En met heel uw kracht en met heel uw verstand en uw naaste als uzelf. U hebt juist geantwoord, zei Jezus tegen hem. Doe dat en u zult leven. Maar de wetgeleerde wilde zich rechtvaardigen en vroeg aan Jezus, wie is mijn naaste? Het frappante van dit stukje is dat het niet eens Jezus' initiatief is om hier iets te vertellen over de naaste. Wat er eigenlijk gebeurt is dat er een wetgeleerde, iemand die heel veel wist van de Bijbel van dat moment, die had iets over Jezus gehoord of vernomen. Die had misschien Jezus al wel zien of horen preken. En die had zoiets van, oké. Deze man ga ik eens even een hele kritische vraag stellen. Een vraag waarmee ik hem eigenlijk in de val probeer te lokken. En de vraag die hij eigenlijk stelt is een bijna anders geformuleerde vraag die ons allemaal wel eens bezighoudt. Namelijk, hoe zorg ik nou dat ik een zinvol en gelukkig leven heb? Hoe bereik ik nou mijn bestemming hier in het leven? En misschien is dat juist de reden waarom deze wetgeleerde deze vraag stelt, wel in het feit dat hij Jezus helemaal nog niks had horen zeggen over naasten. En hij wist ergens waarschijnlijk heel goed het antwoord op zijn eigen vraag. Hij wist dat Jezus zou komen met die samenvatting vanuit het Oude Testament. Hoe je in dit leven zinvol en gelukkig kan leven. Namelijk, hou van God boven alles. En daarnaast, hou van de mensen om je heen zoveel als van jezelf. En hij stelt die vraag en het antwoord van Jezus komt daar. Het lijkt alsof hij binnen no time zijn volgende vraag klaar heeft. Ah, kijk Jezus, nu heeft u het toch over die naaste. En nou is mijn vraag aan u, wie is dan
mijn naaste. En dan vertelt Jezus dat bijzondere verhaal. Dat verhaal over die naaste. En dan komen we aan het eind van dat verhaal bij de conclusie. Vanaf vers 36. Wie van deze drie is volgens u de naaste geworden van het slachtoffer van de rovers, vraagt Jezus aan die wetgeleerde. De wetgeleerde zei, de man die medelijden met hem heeft getoond. Toen zei Jezus tegen hem, doet u dan voortaan net zo. En in de manier waarop die naaste daar in het verhaal naar voren komt, blijkt al heel duidelijk dat daar nadrukkelijk inderdaad een naaste bedoeld wordt. Naaste betekent gewoon letterlijk op gelijke hoogte ernaast. En hier wordt iets als het ware omgedraaid, iets onverwachts gedaan. Want je zou verwachten van ja, dan is die naaste natuurlijk degene die daar ligt en die geholpen moet worden. Maar hier vraagt Jezus eigenlijk aan die wetgeleerde, wie is hier nou de naaste geworden van degene die er lag? En dat blijkt de barmhartige Samaritaan te zijn. Er gebeurt iets onverwachts. Dus er zijn een paar woorden van Jezus letterlijk over naasten. Maar niet zoveel. Wat we wel zien is dat Jezus heel veel spreekt over naasten zonder dat letterlijk naasten te noemen. In de bergreden zien we heel veel teksten erover. En in woorden die Lucas waarschijnlijk ook vanuit die bergreden overneemt, zien we dat terugkomen. En dan zien we dat Jezus, ook als het gaat om je omgang met andere mensen, met mensen in je omgeving, een heel nieuw verhaal brengt. Een verhaal van een koninkrijk waarin de verhoudingen totaal anders zijn en waarin je leven opeens heel anders wordt dan dat je gewend bent. Laten we eens naar een paar van die teksten kijken in Lucas 6. Vanaf vers 27. Jezus komt met een schokkende boodschap over hoe ons leven zo totaal anders mag zijn in verhouding tot de ander. En dan zegt hij dit. Tot jullie die naar mij luisteren, zeg ik, heb je vijanden lief. Wees goed voor wie jullie haten. Zegen wie jullie vervloeken. En bid voor wie jullie slecht behandelen. Als iemand je op de wang slaat, bied hem dan ook de andere wang aan. En weiger iemand die je bovenkleed afneemt, ook niet ook je onderkleed. Geef aan ieder die iets van je vraagt en eis je bezit niet terug als iemand het je afneemt. Behandel anderen zoals je ze wilt dat ze jullie behandelen. Is het een verdienste als je lief hebt wie jullie lief hebben? Want ook de zondaars hebben degene lief die hen lief hebben. En is het een verdienste als je weldaden bewijst aan wie weldaden bewijzen aan jullie? Ook de zondaars handelen zo. En is het een verdienste als je geld leent aan degene van wie jullie iets terug verwachten? Ook zondaars lenen aan zondaars in de verwachting alles terug te krijgen. Nee, heb je vijanden lief. Doe goed en leen geld aan anderen zonder iets terug te verwachten. Dan zullen jullie rijkelijk worden beloond. En zullen jullie kinderen van de Allerhoogste zijn, want ook Hij is goed voor wie ondankbaar en kwaadwillig is. Wees barmhartig, zoals jullie Vader barmhartig is. Oordeel niet, dan zal er niet over je geoordeeld worden. Veroordeel niet, dan zul je niet veroordeeld worden. Vergeef, dan zal je vergeven worden. En geef, dan zal je gegeven worden. Een goede, stevig aangedrukte, goed geschudde en overvolle maat zal je worden toebedeeld. Want de maat die je voor anderen gebruikt, zal ook voor jullie worden gebruikt. En dan zegt Jezus opeens heel veel over hoe we met onze naasten mogen omgaan. En dan zitten daar woorden in die bij mij in ieder geval behoorlijk schuren. Waarvan ik denk, ja maar jongens, dat gaat toch nooit lukken. Hoe kan ik nou lief hebben degene die mij naar het leven staan? Hoe kan ik zegenen de mensen die mij kapot proberen te maken? En hoe kan ik vergeven de mensen die mij letterlijk het leven zuur maken? En toch is dat wat Jezus hier zegt. En hoe krijgen we dat dan voor elkaar? Hoe kunnen we dan zo met onze naasten omgaan? Hoe lukt dat überhaupt? En ik denk dat we daarvoor weer mogen gaan naar Jezus. Want ik zei het al, Jezus heeft geen directe naasten. Letterlijk in ieder geval niet. Maar er gebeurde iets totaal onverwachts.
Want Jezus werd de naaste van iedereen. En ik wil even een paar voorbeelden daarvan geven. Juist in Lucas zien we dat terug. Ik heb het gewoon even opgeschreven, want het zijn er zoveel dat ik het eigenlijk niet helemaal zo uit mijn hoofd kon vertellen. Komen ze. Jezus werd geboren. Jezus, de Zoon van God, werd als mens geboren hier op aarde. We hebben er een paar weken terug bij stilgestaan met elkaar. We hebben het gevierd. Hij werd geboren in gewoon een menselijk gezin. Moet je nagaan, de Zoon van God werd naaste door gewoon bij een aardse vader en moeder in het gezin te komen. Notabene in een stal, op een plek waar je het niet zou verwachten. En zijn directe naaste, waar hij toen al mee te maken had, waren herders die ergens ver op een veld zaten. Die de rest van de samenleving eigenlijk niet eens zoveel kon boeien. Het waren magiërs uit een ver land. Mensen die niet eens in dezelfde God van Israël geloofden. Maar die toch naar hem toe kwamen. En al snel was hij in het buitenland. Er waren zijn naasten, de mensen in dat buitenland, waarnaar hij moest vluchten met zijn vader en zijn moeder. Al snel in Lucas zien we dat als hij opgroeit en aan zijn missie begint, dat Jezus zijn naaste schriftgeleerde blijkt te zijn. En dan gaat hij er niet boven staan. Maar als jonge jongen stelt hij vragen aan die schriftgeleerden. Terwijl hij zelf in directe verbinding met de Vader staat. En hij stelt vragen om ook te laten zien dat Gods woord hem lief is. Als hij op een gegeven moment als volwassene aan zijn missie begint, dan is er een bezetene. Iemand die vol is van de tegenstander. En Jezus, in plaats van dat hij hem direct beveelt van nou is het afgelopen, die laat zich eerst toeschreeuwen door die bezetene, door de demon in die andere vogel, in die andere jongen, die hem toeschreeuwt. En hij laat het gewoon gebeuren. Hij ontmoet vissers en bij die vissers stapt hij in hun boot. Zo direct wordt hij hun naaste. Hij ontmoet zieken, mensen die besmettelijk ziek zijn, die lepra hebben. Die in ieder geval niet aangeraakt moesten worden. En hij raakt ze aan en hij geneest ze. Hij ontmoet fariseeën en schriftgeleerden die hem onderuit proberen te halen. En hij laat ze in alle rust hun kritische vragen aan hem stellen. En dan pas geeft hij weerwoord. Hij gaat naar een tollenaar toe. En hij komt in zijn huis. Daar waar niemand wil zijn, laat hij zich de naaste worden van die tollenaar. Er is een hoofdman, een Romein, een van eigenlijk de vertegenwoordiging van de vrede overheerser. En die hoofdman die stelt de vraag aan hem, omdat er iemand ziek is. En Jezus komt in beweging en gaat richting het huis van die hoofdman. Hij gaat naar hem toe. Er zijn rouwenden. En Jezus helpt mee. Terwijl die boven alles staat en weet hoe het precies zit als het gaat om leven en dood. En dat hij het uiteindelijk in de hand heeft. Hij gaat naast ze staan en naast die rouwende helpt hij mee. Er is een fariseer die toch interesse heeft in wat Jezus vertelt. Anders dan veel andere fariseeën. En ook in zijn huis komt Jezus. Er is een vrouw die een zondig leven leeft. En Jezus laat haar zo dichtbij komen dat ze fysiek letterlijk zijn voeten wast. Er zijn mensen van een ander volk aan de overkant van het meer van Galilea, waar de Joden niets te zoeken hebben, waar varkens rondlopen en waar geen Jood normaal gesproken komt. En Jezus gaat er naartoe en brengt ook daar genezing en hoop. Er zijn religieuze leiders en een van die religieuze leiders die heeft een zieke dochter die op sterven ligt. En Jezus gaat er naartoe. En ook daar rouwt hij met hem mee. Maar ook daar brengt hij genezing. Hij wekt haar tot leven. Er zijn mensen die onrein genoemd worden. Waar je als Jood afstand van moet houden. Mensen die ziek zijn. Of mensen waar je niets mee te maken moet willen hebben op dat moment. En Jezus laat zich door hen aanraken. Er zijn leerlingen in zijn leven. Mensen die hij zelf uitkiest, waarvan hij weet dat ze fouten maken zoals iedereen. En hij kiest ze bewust uit en gaat heel persoonlijk met hen op weg. Hij geeft ze persoonlijk onderwijs. En hij coacht ze heel persoonlijk in de nieuwe leer van het koninkrijk. Er is een grote groep mensen die eigenlijk alleen maar vooral geïnteresseerd is in de wonderen die Jezus doet. Ze houden wel van een show met goochelarij, tovenarij. Ze weten eigenlijk niet eens goed wat Jezus nou eigenlijk te zeggen heeft.
Maar Jezus gaat tussen hun inzetten. Pakt een paar broden en vissen. En geeft duizenden mensen te eten. Dan zijn daar Mozes en Elia. Twee profeten. En dan is er een moment waarop God Jezus moed wil toespreken. En dan tussen Mozes en Elia staat Jezus. En hij spreekt met hen. Dan zijn er geldzuchtige fariseeën. Mensen die vol zijn van geld. Die een religieus sausje over hun leven hebben gelegd. Als een soort masker. Maar daaronder, en Jezus proeft dat, zijn ze vooral uit op geld. En toch gaat Jezus het gesprek met hen aan. Kritisch, confronterend. Maar hij spreekt met hen. Als zijn naasten. Het rijtje is nog veel langer. Maar ik ga nog heel even door, want ik vind het prachtige voorbeelden. Sorry dat het een beetje een opsomming wordt, maar het is wel prachtig wat Jezus hier doet. Er is een Melaatse Samaritaan. In tweeërlei opzichten. Iemand waarbij de Joodse mensen niet in de buurt zouden komen. En Jezus gaat naar hem toe en geneest hem. Er zijn kinderen die in die tijd eigenlijk niet echt meetelden. En Jezus ontvangt hen met open armen. Er is een rijke jongeling. Iemand waarvan Jezus al meteen proeft zodra hij op hem afstapt. Dat hij moeilijk afscheid kan nemen van zijn bezit. En toch gaat Jezus in alle eerlijkheid het gesprek met hem aan. En nodigt hem uit om hem te volgen. Er is een blinde bedelaar. Iemand die gewoon letterlijk in de goot zit. En Jezus laat hem naar hem toe komen en geneest hem. Er is een overpriester. Er zijn overpriesters, schriftgeleerden, oudsten. De religieuze leiders, de religieuze toporde van die tijd. En terwijl ze hem in elk opzicht onderuit willen vegen, gaat Jezus het gesprek met hen aan. Er zijn Sadduceërs die ook in verschillende opzichten niet in Jezus geloven. En ook met hen gaat hij open en eerlijk het gesprek aan. Er is een Romeinse soldaat in het arrestatieteam. In die groep van duizenden zwaar bewapende Romeinse soldaten. Die hem komen arresteren. Net voor het moment dat hij de doodstraf zal krijgen. En terwijl een van zijn leerlingen, ongetwijfeld ergens goed bedoeld, die man zijn oor afhakt, is Jezus ook op dat moment degene die naast die soldaat gaat staan en hem geneest. Er zijn misdadigers. Twee misdadigers die waarschijnlijk terecht aan een kruis hangen. En Jezus hangt letterlijk naast hun. En als die dan is opgestaan, dan zijn daar Emmausgangers. Die vol zijn van verdriet. Die door hun tranen een zo troebel beeld van de werkelijkheid hebben gekregen dat ze niet eens Jezus zelf herkennen. En hij gaat met hen op weg. In hun rouw, in hun pijn, gaat met hen zitten aan een tafel en breekt het brood met hen. En openbaart zich aan hen. Ik ben onder de indruk van al deze voorbeelden. Waarin Jezus zo letterlijk, zo de naaste wordt van al deze mensen. Hij die nooit de naaste van iemand kan zijn omdat hij zo hoog verheven is, komt naar deze wereld en gaat naast hen allemaal staan. Jezus is de Ik Ben. Zoals hij zich ook meerdere keren, bijvoorbeeld in Johannes, laat zien. En op het moment dat hij dat uitspreekt, dan vallen mensen om. Dan gebeurt er iets, dan ontstaan er wonderen en dan zijn mensen stil. En die Ik Ben kwam op deze wereld. En die Ik Ben kwam dichterbij dan ooit. In heel persoonlijk contact met iedereen. Jezus werd de naaste. Ik ben dichtbij. En als we deze voorbeelden zien en we zien hoe Jezus dat doet, dan zie ik een paar dingen heel mooi terugkomen. En dat zijn dingen die ons ook mogen inspireren om het misschien soms net zo te doen. En soms ook te kijken van ja, maar Jezus is ook anders. Dus misschien mogen we het ook iets anders doen. Een van de eerste dingen die mij opvalt is dat Jezus heel persoonlijk aandacht heeft voor de mensen naast wie hij gaat staan. Je leest over grote groepen die naar hem toe komen. Je leest over grote groepen die soms bijna achterna jagen om maar weer een wonder te zien. En toch kiest Jezus er heel bewust voor om vaak heel persoonlijk één op één contact te hebben. En dat is ook een mooie voor ons in ons leven. Om heel bewust persoonlijk aandacht te hebben voor mensen één op één. Past ook wel beter bij mij, moet ik zeggen. Ik ben niet goed in grote groepen, feestjes waarin je bijna elkaar niet kan verstaan en dat soort dingen. Ik ben veel beter in gewoon het één op één contact. Dat past bij mij. En ik vind het mooi om te lezen
dat ook Jezus vaak heel bewust één op één contact zoekt met mensen. De voorbeelden die ik noemde waren heel veel voorbeelden van momenten waarin Jezus heel persoonlijk één iemand aansprak. Of met één iemand het gesprek aangaan ging. Of heel serieus inging op de vraag van één persoon. Dat vind ik mooi om te zien. Jezus heeft heel persoonlijk aandacht. Ook voor jou, zoals je hier zit. Op de momenten in jouw leven dat jij met vragen zit. Jezus komt als naaste daarnaast je staan. En zo mag jij ook in jouw leven kijken hoe jij persoonlijk, voor één iemand misschien maar. Maar oh, wat is dat leven waardevol. Het verschil mag maken. Het tweede wat ik zie gebeuren, is dat Jezus de juiste toon kiest. En daar zit denk ik wel een uitdaging. Want wat ik zie is dat Jezus soms gewoon ronduit grof is. Als hij het heeft tegen de fariseeën, dan scheldt hij ze letterlijk uit. Soms voor adderen gebroed, voor gewoon slangen. Soms voor, nou, notabene graven die mooi wit gepleisterd zijn, maar eigenlijk gewoon graven zijn. Verschrikkelijke dingen. En toch weet ik zeker dat ook daarin Jezus heel bewust die toon koos. Ten eerste omdat het in die tijd veel meer gebruikelijk was dan nu om heel zwart-wit te praten en dan dingen maar heel groot en grof neer te zetten. Maar ten tweede ook omdat ik weet dat Jezus, meer dan wij dat vaak kunnen, dwars door mensen heen kon kijken en wist wat er in hun hart omging. En ergens ben ik ervan overtuigd dat zelfs wanneer Jezus zo grof tegen de fariseeën het keer ging, dat hij ook daarbij uiteindelijk hoopte dat hij op die manier hun hart in beweging kon brengen. We zien ook dat Jezus soms de toon kiest naar zijn leerlingen en naar anderen toe om te waarschuwen. Om heel nadrukkelijk te zeggen, ja, maar laat je niet door die invloeden van de wijs brengen. Laat je niet meesleuren door gedachtegangen van mensen die het heel mooi kunnen brengen. Hij kiest soms ook heel bewust de toon van gewoon puur persoonlijk liefdevolle aandacht. En hier zit iets in dat ik denk van ja, de juiste toon, dat is ook belangrijk. Ook voor ons. En tegelijkertijd denk ik dat het goed is om te beseffen dat de toon waarop wij dat mogen doen soms ook anders mag zijn dan die van Jezus. Jezus kon door mensen heen kijken en wist wat er speelde in hun hart. En wij weten dat vaak niet. En voor mezelf denk ik dan wel van, ik wil daar wel wat voorzichtiger in zijn dan mensen zomaar uit te gaan schelden. Maar wat wel mooi is, is dat je met diezelfde passie zoals Jezus hier spreekt, wel mag opkomen voor mensen. Wel het onrecht wel met duidelijke woorden mag benoemen. En zelf ben ik ook altijd geïnspireerd door christenen die juist voor mensen die iets moeilijk hebben, voor mensen die in de samenleving uitgekotst worden, juist voor hen opkomen. En laat ze dan maar met felle woorden dat doen. Niet op de persoon, maar wel voor het recht en voor gerechtigheid. De juiste toon is ook een belangrijke. En tenslotte, eigenlijk datgene wat in al die evangeliën keer op keer zo mooi terugkomt. Jezus kwam als naaste hier op aarde. En dat deed hij niet alleen om in zijn leven, in die 3 jaar dat hij volop in de bediening stond, mensen te helpen, te genezen. Maar dat deed hij vooral voor zijn ultieme missie. Om zijn leven te geven. En door dat te doen, ontstaat er ruimte in ons leven. Ons leven is eigenlijk al safe op het moment dat we in hem geloven. Onze plek hier op aarde, ja, is uiteindelijk maar een plek die even voor nu is. Maar die juist van betekenis kan zijn als we beseffen dat we weten dat we voor altijd safe zijn. Dat we voor altijd met God mogen leven. Doordat Jezus zo dichtbij kwam, kunnen wij ook dichtbij komen. Want ons leven draait hier niet meer om dat het hier en nu allemaal zou moeten gebeuren. Er ontstaat ruimte om persoonlijke aandacht te kunnen geven aan anderen. Om vanuit zijn liefde uit te delen. Met de juiste toon. Ik weet niet precies, maar daar gaat hij op een andere volgorde volgens mij dan hier. En zijn leven biedt ons leven ruimte. Zoals we net in het gedeelte van Lucas 6 konden zien, maakt dat de lat best wel hoog komt te liggen. Maar de reden dat Jezus dat zo kan stellen en ons zo kan uitdagen, is omdat hij het al lang en breed heeft gegeven. Doordat hij zijn leven gaf, hebben wij een leven wat vol mag zijn van geven. Niet zozeer van krijgen en hebben en nog meer krijgen, maar van geven aan die ander.
en dan de praktijk. Ik vind het mooi om Jezus als inspirerend voorbeeld te hebben. Ik vind het mooi om, nou ja, af en toe die woorden van hem te lezen. En tegelijkertijd vind ik het moeilijk om dat concreet te maken. En misschien herken je dat wel. En het helpt mij om al te denken van, oh, maar ik hoef ook niet op één dag 15 mensen concreet in allerlei opzichten te helpen. Maar het mag persoonlijk zijn, het mag één op één zijn. En daarin kun je al zoveel veranderen. Maar het is ook goed om soms even voor jezelf een spiegel voor te houden. En Jezus is een goede spiegel voor mij erin. Als ik naar mijn eigen leven kijk, dan merk ik dat er iets naars in mij zit. Wat maakt dat ik heel snel de neiging krijg om op anderen neer te kijken. Dat is niet gezond, maar het zit er wel. En dat is een soort natuurlijke reactie. En misschien is het mijn manier om mijn eigen stukje, wie ik ben, veilig te stellen. Of om een stukje voldoening te halen uit hoe ik mijn leven leef. Of het maar goed te praten dat ik mijn leven leef zoals ik het leef. Maar er zit iets in mij waardoor ik, als ik naar anderen kijk, vaak als eerste de neiging heb om te denken, ja, maar jij bent anders en zoals jij bent, dat wil ik in ieder geval niet. Ik ben blij dat ik anders ben. Toch het gevoel van, nou ja, maar ik heb wel meer bereikt in mijn leven. Of, nou ja, wat ik maak is toch mooier dan wat jij maakt. Die ongezonde neiging om die ander naar beneden te halen. Om op die ander neer te kijken. En die neiging die zit er al heel lang in. En ik weet dat van mezelf. En ik had iets nodig om daar toch iets mee te doen. Om me elke dag te kunnen herinneren aan het feit dat Jezus aan ons vraagt om die naaste, diegene naast wie we staan, letterlijk gezien onze buurman, onze buurvrouw, degene die net zo waardevol zijn als wij, om die ook net zo waardevol te gaan zien. Om me daaraan te herinneren, elke dag weer. En wat ik heb gedaan, is eigenlijk iets heel simpels, is ik heb een ring gekocht. En ik heb hier een trouwring. Nou, die heb ik inmiddels al ruim 18 jaar en daar ben ik heel blij mee. Vooral waar die voor staat, dat ik getrouwd ben met de mooiste vrouw en de beste vrouw die ik me ooit kon wensen. Maar aan mijn andere hand zit ook een ring. En die ring heb ik gekocht om me hieraan te herinneren. In die ring staat iets wat je op dat plaatje kan zien. Daar heb ik een tekst laten graveren, Matteüs 22 vers 39b. En de mensen die echt de Bijbel uit hun hoofd kennen, die weten dat daar staat eigenlijk het stukje wat we ook in de barmhartige Samaritaan terug zagen komen. De tekst, heb uw naaste lief als uzelf. En in Matteüs staat het net iets anders geformuleerd. Daar wordt ook de vraag gesteld aan Jezus van, wat is nou het belangrijkste gebod van het Oude Testament? En dan zegt Jezus, als eerste is het belangrijk om God lief te hebben boven alles. En vervolgens zegt hij daarbij, het tweede wat daaraan gelijk is, is heb uw naaste lief als uzelf. En daar zat voor mij iets in dat ik dacht van ja, ik kan wel zeggen dat ik van God hou. Ik kan mooi aanbiddingsliederen zingen. Of in mijn leven iets proberen te laten zien van dat ik toch wel vol van de Bijbel of wat dan ook. Maar als Jezus het zo zegt en hij zegt nadrukkelijk, dat tweede dat is daaraan gelijk. Je kan niet God lief hebben zonder je naaste lief te hebben. Je kan niet doen alsof je een geestelijk leven leidt zonder dat dat aan de buitenkant te zien is aan wat je betekent voor anderen. Dat was voor mij een eye-opener. En daarom heb ik maar heel simpel een ring gekocht, een zilveren ring, waarin ik het heb laten graveren. En elke keer als ik in de valkuil stap om te denken, Thijs, je doet het toch wel beter, dan pak ik die ring beter en zeg ik, Thijs, stop maar even. Die ander die je nu in de ogen kijkt, die is voor God net zoveel waard als jij. En ga nou maar eens een stapje harder lopen om ook voor hem of haar er te zijn. En hoe je dat concreet in je leven geeft, vormgeeft, dat is aan jou. Er komen genoeg momenten, vanmiddag misschien al of later, waarin de uitdaging is voor jou om er echt voor die ander te zijn. Om eens een keer te luisteren naar wat hij zegt, voordat je je oordeel klaar hebt. Om in discussies niet meteen polariserend te denken, maar te denken van welke pijn zit hieronder. En durf ik daar echt naar te gaan luisteren, daar even de tijd voor te nemen. En voor je het weet, mag je Gods liefde, Jezus liefde op die manier geven aan anderen. We gaan zo een lied zingen. En dat lied, dat is een best pittig lied, vind ik. De tekst, als je dat echt zingt, dan is dat een pittige tekst. Omdat het gaat over hoe Jezus kijkt naar anderen. En wat we eigenlijk daarmee doen, is dat we Jezus vragen, wilt u ons helpen om op die manier naar anderen te kijken? Amen.